Wil je wien? Ja, het is een hobby, hè? Dus het is weer of geen weer. Het is altijd weer. Dus we gingen gewoon terug. Hè? Zolang het net verschrikkelijk ruimt en er net een hele grote verheging is, dan kunnen wij rennen. En dan doen we dat maar heel veel plezier. Hè? Ik dacht het nou 16 jaar ren ik nou. Dus ik ging met mijn 62ste uit mijn werk. En toen had ik eerst iets van, liet me wel leuk om op het vogelhuisje te zitten van Engelsmanplaat. Vogel stellen, maar ja, dat is een organisatie, komt met zo'n koud tussen. En toen zei mijn zoon van, de huid van een vriend van mij, die is watloopgids. Ik denk, verrek, dat liet hem er ook krijg wat. Het wetter op, een beetje sportiviteit en natuur om die heen. Nou, mijn meeste rennen op het water, dat vind ik hartstikke leuk. Ik heb in de welzijnssector gewerkt. Hier is ik altijd in contact met mensen, maar dan in een beetje problematische sfeer. Dus dat doen we net weer. Het wordt nog wel leuk weer op een meeste erin. Nou, dat is gewoon super leuk. Dus ik ren zo volle mogelijk als ik kan. Hè? Ja. Mijn groepen en ik wel alleen. Maar je zei dat je al een tijdje het werk bent, hè? Maar hoe oud ben je dan? Ik ben 28. Ik ken het nog steeds goed van. En we zijn een beetje naar rug trouwens. Ik ken het nog steeds goed van. En nou ja, zolang het dat gaat, dan doe ik zo volle mogelijk tochten. Hij probeert soms als een jonge hoen terug uit het water heen. Hè? Ik vind het heel bijzonder dat hij op zijn 28ste nog dit doet. Elke week. Ik in de winter. Rennen. Nou ja. Je bent ik zo oud als je man? Of? Nee, ik ben 4 jaar jonger. Oh, shit. Ik ben nog maar 4 jaar zondag. Lomke. Ja. Ja, precies. Maar ben je ook zo behept als je man? Nee. Het virus? Nee. Nee, maar ik vind het wel heel leuk om... Ik ren sowieso een paar keer per jaar ren ik mooi, hè, naar Ameland. Ja. Maar virus is heel prottefut dan in het weekend en zo. Ja, vaak ja. Maar het viel wel lekker. Ja, dat is ook wel eens lekker, ja. Nee, wij moeten dus vakantie een beetje om de watlooptochten heen plannen. Ja. Wij zijn nu een week op Skiel geweest. Nou, hij moest niet een tochtje missen. Nou... Mede watloopgids, ja, dat ben ik, ja. Ja. Hoe lang is jou aan al? Ik denk dat ik hem al zo'n 8 jaar ken. Ja. Ja, joh. Ja. En wat is het voor man? Een hele vriendelijke man. Ik is goed met hem praten. En altijd enthousiast en vrolijk. En heel sportief. En ja, altijd fijn om met hem te rennen. Ja. En hij is behoorlijk op leeftijd, hè? Ja, maar dat zocht ze net. Dit toch je ook wel eens even genieten van het moment of ben je maar alleen maar aan het rennen? Ja goed, het is ik fijn zo nu dan even te passeren. Hè. Mensen moeten even op adem komen, even bijkomen en zo. Nou, Poer en ik, soms kerst dan even een hapje eten, even bij te komen. Ja, en dit ik even de rest, de stilte van het water op die alcohol. Hè. Wat ik wel eens nog is de stiltecirkel. Zullen we dat even doen? De stiltecirkel. Stiltecirkel. Willem. Willem, Willem. Nou, dan moeten we ook even in een cirkelsting in. Even een haai aan. Een haai aan. En in de cirkel. Dit gebeurt. Dat kunnen we. Zo dan draait hij even 180 graden om. En dan houden we het even 2 minuten stil. Hè. Oké. Jo, ben ik een collega van Johan? Ja, al een jaar of 12, 13. Ja. Ja, En wat vies er nou zo mooi aan? kop leeg maken. Ja? Ja, en weet je, wij stonden net in de cirkel. Nou, dan hoor je het wat zingen. Nou, dat is gewoon zo rustgevend en dat is, ik krijg er zoveel energie van. Ondanks dat ik met een handicap loop, maar je krijgt er zoveel energie van. Ja. Het is gewoon thuiskomen.
Nee, je zei nog mijn handicap, maar dat kan wel, mijn handicap zat erin. Je moet je aanpassen. En ik kan niet alle tochten lopen, deze tocht loopt goed. Ik zou een ander niet aanraden die geen ervaring erin had. Je moet zo rekenen, het kost 30, 40, 50% meer energie als normaal. Dus voordat ik wegging, heb ik gewoon een banaan op. Ik heb nog een broodje in de auto, in de tas. Ja. Dus en als het toch wat langer bent, dan neem ik gewoon onderweg eten. En anders dan is het motortje leeg. Ja, teken me. Dus, Ja. Maar goed, dat weet ik. En daar kun je rekening mee houden. Maar je krijgt er zoveel voor terug hier zo. Dus dat is maar meer dan dubbel waard. Ja. Ja, dat is echt fantastisch. Wat dat betreft dan... ik hoop niet dat er te veel mensen komen, maar ik zou iedereen aanraden om hierheen te gaan. Zo de houdbaarheid staat, die zou wel ergens in beeld wezen. Maar dat is krek als mooie consumptieartikel. Dan ziet er ook van blik appelmuziek, tot 2020, maar dan kan je er nog maar 4 jaar hier van eten. Dus, je weet het niet, we moeten gewoon zien hoe het komt. Hè? Het is een soort goedaardig virus die ik later net bestrijden wil. Bovendien valt het te bestrijden, het virus. En dat doen we dus niet om. Dus nee, heerlijk komt het van. Als ik hier ben, dan ben ik echt hier met element.